Kilian van Waard zegt, geboren op 23 mei 2020, is een bruinschimmel Hengstvulder. Fokker, koningkramer Henk en Rick uit Ophemert in Nederland. Zoon van de zwarte Bart van Wienhof, die kampioen was op de Nederlandse Hengstkeuring van 2010. Luna is een dochter van Gilles van de Heijerhoeve en de nationaal Nederlands kampioen Mary van 2018, Dara van Waard zegt. In directe moederlijn zijn er nog twee kampioen Mary's terug te vinden. Dara is namelijk een dochter van Nederlands kampioene Daisy en zij is op haar beurt dochter van Supra van Waardzicht. Kilian heeft een zeer zeldzame bloedvoering voor België en 0% in teelt. Kilian van Waardzicht, born on May 23 in 2020. Breeder is koningkrimmer Henk en Rick van Ophemert in de Netherlands. Kilian is a son of the black Bart van Wienhof, who was champion of the Dutch Stallion Selection in 2010. Luna is the daughter of Gilles van de Heijerhoeve and the national Dutch champion mare of 2018, Dara van Waardzicht. In direct dam line, there are two more mare champions.